We zagen al dat vennenherstel goed is voor planten, de flora. Ook de fauna profiteert. Dat kan bijvoorbeeld goed worden vastgesteld door te kijken naar het aantal salamanders dat er voorkomt in een ven. Tijd dus om te tellen. Ja. Het water is toch koud. Henk, je moet een hele goede reden hebben om mij hier naartoe te krijgen zo. Oh ja, maar we gaan naar weesjes kijken. Dat is altijd een goede reden. Ja. Kijk, we hebben hier een fuik neergezet en we hopen dat hier vannacht salamanders zijn ingezwommen. En daar gaan we nu naar kijken wat erin zit. Ja, waarom is het zo belangrijk om te weten? Nou, het gaat erom om te kijken of deze wateren ook geschikt zijn voor salamanders. Dat zijn ze. Maar ook of bepaalde soorten er juist in voorkomen. En daar doe ik hier onderzoek naar. Ja. Het gaat over de vinpootsalamander. En ik hoop dat we die gaan aantreffen. En dat het nu een beetje koud is voor die salamander, dat maakt niet uit? Nee, voor ons is het echt koud. Dat voel je ook wel, denk ik, aan je voeten nu in het water. Ja. Die salamanders, die temperatuur die blijkt van dat water ongeveer gelijk. En onder water is het redelijk stabiel. Dan heb je geen last van de wind. Dus die salamanders zijn nu met een ding bezig en dat is seks. Heel simpel. Ja. Die willen voortplanten en dat gaat nu ook gewoon gebeuren. Dus daarom zijn die nu juist ook in het water. Ja. Kijk wat erin zit. We gaan kijken, ik haal de fuik eruit en dan lopen we weer naar de kant. Ja. Ja. Oh. Dan zie je eigenlijk ook al dat er wel wat salamanders in zwemmen. Hier zitten er, ik denk een stuk of 30, 40 in. Van één nacht, dus dat is toch een behoorlijk aantal van zo'n klein fuikje. Ja. Ze zwemmen er hierin, gaan door een klein gaatje en ze snappen niet dat ze ook nog terug kunnen. En daarom kan ik ze dan heel makkelijk tellen. En bijzondere soorten? Ja, ik hoop van wel. En als ik het goed zie, zie ik ook een vinpoot erin zitten, een vinpootsalamander. En die is heel specifiek voor dat vennengebied. Die houdt van wat zuurder water. En dat is eigenlijk een hele bijzondere soort. Niet de mooiste, niet de fraaiste, maar wel de meest bijzondere. Hier gaat het mij om. Ik denk dat dit is eigenlijk de kleinste, de minst fraaie. Dit is een vinpootsalamander of draadstaartsalamander. En het laatste stukje van de staart is echt een draadje. En tussen zijn achterpoten heeft hij echt vinnetjes. Daarom heet hij vinpootsalamander. En dat is echt een echte soort van de vennen en de heide. Is heel bijzonder. En daar ben ik juist naar aan het kijken of die hier voor kunnen. Nou ja, dat kunnen we nu dus. Eentje hebben we er, hè? Ja, eentje hebben we er. Heb je een idee hoeveel dat er in totaal zit? Nou, dat is heel lastig in te schatten met zo'n fuik. Dat heb je net gezien. Dan praat je toch snel over tientallen beesten die erin zitten in één nacht. Dus het gaat over best veel dieren. Maar je zag ook dat de meeste andere soorten waren. Ja. Dan zetten we er nog even een andere soort bij. Dat is de Alpenwatersalamander. Je zou zeggen, die zit in de Alpen, daar zit die ook. Maar die zitten ook vooral in bossen, in bosrijke gebieden. Niet echt een tuinsoort, maar wel vrij algemeen hier in deze konterijen. Dan pakken we nog een kleine watersalamander. Dat is deze. Dat is een salamander die in heel veel wateren zit. Heeft hele mooie kleuren aan de staart nu, in de voortplantingstijd. Het zijn allemaal mannetjes wat ik nu laat zien. Die zijn ook verreweg het mooiste. Ja, en nu komt de grootste mooi. En nu pakken we de grootste eruit. En die is ook echt wel verreweg het mooiste. Ja. Dat is de kamsalamander. Heeft een duidelijke witte streep achter op de staart. Daarmee verleidt hij de vrouwtjes. Maar hij heet kamsalamander omdat hij een hele grote kamontwikkeling heeft op de staart en op zijn lichaam. Ja. En die 4 salamanders bij elkaar, dat zijn alle watersalamanders van Nederland. Ja, dat zegt natuurlijk wel dat het gebied het prima doet.